De populaire interieurinfluencer Rachel van Sas inspireert met haar online lifestyle platform De Huismuts ruim 130.000 volgers. Rachel, haar man Willem en beste vriend Martijn, bekend van het succesvolle kanaal Gierige Gasten, zijn de trotse eigenaren van dit unieke vakantiepark in het Friese Twijsler Heide. Het vakantiepark bestaat uit een woonboerderij, 8 vakantiehuisjes, 2 appartementen, een chalet, een groepsaccommodatie met bed- en breakfastkamers en een enorme lap grond. Het gedateerde vakantiepark moet voor de start van het zomerseizoen omgetoverd worden tot the place to be. Ik hoop heel erg dat als het straks af is en de mensen komen hier op het park, dat ze elke keer op een plekje komen en denken, oh, dit is er ook nog. En hier is ineens een zitje. Het park moet klanten trekken, want zonder gasten geen inkomen. En daar wordt de bank niet blij van. Maar het gaat toch gewoon om dat geld wordt verdiend? Het plan is het toch gewoon om een beetje een idee te hebben? Dan hadden we net zo goed geen plan kunnen maken. Nee, maar hadden we net zo goed tegen de banken zeggen, nee, maar had ik ook liever niet gedaan, maar ja. Het hele park verbouwen en begin juni open gaat niet lukken. Dus ligt de focus nu eerst op de 8 verouderde vakantiehuisjes, om die een totale makeover te geven. Ze krijgen daarbij hulp van maar liefst 3 projectleiders om de deadline van begin juni te halen. Ja, het enige wat ik denk is, hoe kan het dat alle aannemers zeggen dat het niet haalbaar is? Wij komen uit festivalland en daar is nee eigenlijk geen optie. De planning wijzigt met de dag. Ik ben zo moe. Ja, kom maar aan, Pip. Zo moe. Vandaag in het Wilde Pad wordt Rachel enorm verrast door haar beste vriendin uit het buitenland. What the fuck doe jij hier? Komen de eerste aangekochte spullen aan op het park. Jezus, jongens. Wat hebben jullie gekocht? En heeft het drietal een verhitte discussie over de veiligheid van de vijver? Nee, ik word gewoon een beetje geïrriteerd van. Het gaat hier gewoon om veiligheid. We hebben net 5 plannen. Ja, maar dat gaat om leuk. Dit gaat om veiligheid. Dus wie maakt de call? Bouwen zij hun droom of eindigt alles in een nachtmerrie? Willem en Rachel zijn een relaxed dagje samen thuis in Den Bosch. Alleen is die rust snel verdwenen. Ze krijgen een alarmerend telefoontje van projectleider Anne. Willem, snel schakelen. Wil jij Sita bellen waar de wateraansluiting in de woonboerderij zit? Volgens mij in die denkende meterkast, daar waar je net tegenaan liep. Kut. Oké, ik sta dus in de woonboerderij en ik hoor iets. En hier is iets lek of zo bij die douche. En alles zit onder het water. Nee, joh. Oh mijn god. Zeg maar de gang, maar ik moet nu even proberen dat het niet onder die houten vloer gaat komen. Holy shit. Dat is echt, hoe dan? Maar dit is heel raar, want het is ook super warm. Het is denk ik een leiding of iets geknapt. Maar wat raar dat die douche zo staat. Jesus fucking Christ. Anne weet uiteindelijk de waterval te stoppen. Maar hoe is deze enorme lekkage ontstaan? Als Anne het niet heeft gedaan, dan blijft er nog maar 1 verdachte over. De leidingkabel, wat was het? Achter onze douchecabine. Een flexibele leiding die vanuit de muur douchecabine met de kraan verbindt. Die zat strak tegen de muur en die is door... Frictie is die gaan barsten. Nou, 3 keer raden wat daar in die douche is gebeurd. Martijn? De torteldijfjes Martijn en Merel waren samen eenzaam en alleen op het park. Nou, leg dat maar eens uit. Die slang zit dan zeg maar zo tussen de muur en de douchecabine. En als dat dus heel hevig wordt bewogen, dan kan dat dus kapot gaan. En blijkbaar heb ik met Merel samen gedoucht en is het dus hevig bewogen. En was ik dus de schuldenaar. Met Merel. Ik vind het wel een baasactie. Dat je gewoon een douche kapot kan neuken. En nu weten we in ieder geval wat die douche wel en niet aan kan. Laten we dit natte hoofdstuk maar achter ons laten. De 8 vakantiehuisjes hebben een inboedel die het drietal totaal niet meer van deze tijd vindt. Rachel maakt samen met assistent Emma een plan voor de inrichting. En dit stukje, van hier naar hier.
Ik heb een idee waarop ik de huisjes natuurlijk wil inrichten. Maar we zitten nu ook even te kijken naar de grote, hoe groot dan de meubels kunnen zijn. Of dat, hoe ik het in mijn hoofd heb, of dat ook kan in verband met looproutes en de vormen van de meubels. Rechte tafel, ronde tafel, dat soort dingen. Dat is helemaal één grote raam. Ja, dat is die schuifdeur naar buiten. Ja, het is wel lekker om even te weten voordat je natuurlijk spullen gaat aanschaffen. Je kunt ook gewoon meten, maar op deze manier kan je het wat beter visueel maken. En ook als je met meerdere partijen werkt, om te laten zien van kijk, dit is hoe ik het wil. Mensen gaan natuurlijk beter op visueel dan wanneer je het uitlegt met woorden. En zo kan ik het ook aan Willem en Martijn laten zien. En zo kan ik ook een beetje gaan spelen met meubels. Van oké, dit staat mooi, dit is hier iets te log. Of, ja. De stijl in ieder huisje wordt wel hetzelfde, maar wel met andere meubels. En ook met een beetje een andere indeling. De huisjes zijn wel bijna gelijk, maar er zitten wel verschillen in hoe de keuken is geplaatst. Dus dat maakt natuurlijk ook uit dat in het ene huisje kan ik op een bepaalde plek een fauteuil zetten, maar in het andere huisje niet, want daar zit net het keukenblokje. Ja, ja, maar dit komt wel een beetje overeen. Ja, top. Ja, dit is echt wel ongeveer de ruimte. Het is leuk, hè? Wordt het meteen concreet. Nice, hè? Heel leuk, heel leuk. Heel ruimtelijk. Heel leuk. En want hier wil ik dan een fauteuil. Ja, ook zo, hè? Maar dat is een marktplaats voor. Oh, ja. Dus misschien kunnen we iets anders soortgelijks vinden. Ja, zeker. Oh, hier. Hier is de... Ja, het is echt leuk dat nu zo je idee in je hoofd tot leven komt. Oh ja, ze zou die bank eigenlijk meer naar voren moeten. Ja. Dit is net iets te krap allemaal. Ja. Nu er een plan ligt, kan er ook geld worden uitgegeven. Rachel gaat samen met Martijn rondneuzen in een vintage winkel. De spreuk kijken, kijken, niet kopen bestaat niet bij het tweetal. Dus dit wordt een zware dag voor de portemonnee. Eindelijk kan Rachel naar hartelust meubels shoppen voor het wilde pad. Ben je helemaal gek hier? Laat me eruit! Rest. Het is wel een leuke winkel, hè? Wij nemen alles. Wij nemen alles. Gewoon blind. En we kijken wel wat we uiteindelijk niet gebruiken. Ja. Let's go! Dag meneer! Grote vriend. Ontzettend leuk. Hallo, ik ben Rachel. Ik ben Maart. Echt geweldig. Ik zie alleen maar geweldige dingen. Oh. Ik wil een hele mooie tafel. Oh, ik ben ook helemaal gelukkig. Die stoel, jongens. Dit is zo mooi. Ja, die is heel mooi. Die is heel mooi. Het begint helemaal nu samen te komen. Dit is gewoon letterlijk alles waar ik naar op zoek was, staat hier gewoon. Ja, het is echt lijp. Rachel is op zoek naar vintage paneltjes voor de 8 vakantiehuisjes. Maar ook voor allerlei zitjes in de evenementenzaal met bar. Toch heerlijk, zit je zo lekker, drankje erbij. Dit is toch gezellig? Twee bakers. Ja, dit is tof. Ja, dit is tof. Het kost allemaal volgens mij echt helemaal niks ook. En dan die moody vibe, toch? Ja. Dat je wilde. Ja. Zwart plafond. Ja, donkere muren. Maar als je het hebt over dat moody, ja, dan is dit wel heel gaaf. Ja, heel vet. Ja. En wat kosten die drie bij elkaar? Die mag je voor €300 hebben. Nou ja, in alle drie? Geweldig. In totaal? Alle drie, ja. Doen. In ieder huisje moet wat komen te staan. Dus er moeten echt heel veel meubels worden aangeschaft. Want alles moet keer 8. Deze mag er ook op? Ja. Deze? Ja. Deze dan. En welke drie stoeltjes? Ik zou dan wel alle drie geel doen. Nou, ik ben niet echt bang dat we snel te veel hebben. Eerder dat ik denk, we moeten echt wel veel ruimtes inrichten. Kijk, deze kast komt ook in een van de huisjes te staan. En let op, deze greepjes erop. Dat is toch te gek. Alles bij elkaar kost dit shopdagje van Rachel en Martijn zo'n €15.000. Wat zal Willem daarvan vinden? Willem gaat denk ik zo. Jezus, jongens. Wat hebben jullie gekocht? Nee, serieus? Hey, en samen hebben wij de meerderheid, dus we hebben hem helemaal niet nodig. En diezelfde dag nog. Waar blijft hij nou? Wordt de vrachtlading van de vintage winkel bezorgd bij het park. Hoe groot is dat ding? Dit is een momentje hoor. Nou, wat heb je meegenomen?
Hallo. Hallo. Hi. Heel vet wat ik allemaal al zie. Wil jij een rondleiding? Ja, leuk. Ga ik even met Maarten gaan praten? Oh, ja, ja. Nee, kom. Nee. Kom, Maarten, doei. Doei. Ik ga er niet weer onderuit komen. Oké. De nieuwe inboedel wordt uitgeladen en tijdelijk in een van de appartementen opgeslagen. Zodat Rachel later de vakantiehuisjes in alle rust kan indelen. Jullie hebben echt de hele winkel. Dit was wel even een momentje. Het zijn gewoon de eerste echte lading aan meubels die nu binnenkomt. Na weken van vergaderen heb ik nu wel het gevoel dat we nu zeg maar werken naar het eindresultaat toe. In plaats van dat we het heel erg erover aan het hebben zijn, worden nu ook echt stappen er naartoe gemaakt. En elke dag heb ik wel het idee dat je nu dus iets meer gaat zien van hoe het straks gaat zijn. Ah. Zo. Ah. Ja, ik weet weer van hoe lekker deze bank zat. Ja, het is echt chill bank. Het is echt chill bank. Reggie, de vader van Rachel, is parkbeheerder. Wat vindt hij van al deze nieuwe spullen die zijn dochter heeft uitgezocht? Gaan we naar de meubels kijken. Oh, dit is denk ik een poef. Oh, dat is afgebroken. En daar hebben ze een andere in gedraaid. Ik zeg eerlijk, ik vind het zonde van het geld. Oh ja. Ik zal het meegeven aan de kringloop. Rachel heeft haar voorliefde voor het pimpen van tweedehands meubels duidelijk niet van haar vader geërfd. Ik vind het zonde van het geld, zonde van het geld. Reggie kan zich beter bezighouden met andere zaken, zoals het ophalen van de nieuwe keukens voor de huisjes. Dit doet hij samen met Michiel, een vriend van het drietal. Michiel, hoe laat zijn we er ongeveer? Het is nu 2:30. Ik denk dat het om 2:45 in Groningen zijn. Dan is het snel inpakken en wegwezen. Nou, snel inpakken. Het zijn 7 keukens, hè, Reggie? Wat is er, Reggie? Zwaar, hè? Maar laat je spierballen zien. Ze weten wel wie ze aan het werk zetten, hè? De keukens zijn geladen. High five. Tot op het wilde pad. Oude nieuwe meubels, nieuwe kastjes, nieuwe keukens. Er begint echt schot in de zaak te komen. Rachel is weer even terug in Den Bosch. En het is hoog tijd voor een beetje me-time. Hallo. Ze heeft haar nieuwe parkje al aan heel wat vrienden kunnen showen. Maar nog niet aan haar BFF, van wie ze onafscheidelijk is. Een van mijn beste vriendinnetjes die zit op Curaçao. En die staat voor een paar maanden naartoe. Maar die zou ook terugkomen, ook omdat ik dan met haar ook het park kon delen. Het is een heel apart gevoel dat zeg maar, dat is zo'n groot onderdeel nu van mijn leven. En zij is daar geen onderdeel van. Maar het zit er nu niet in, omdat ik samen in lockdown zit. Rachel en Co kennen elkaar al vanaf hun 14e. Ze woonden bij elkaar om de hoek in Vught en zaten op dezelfde middelbare school. Sindsdien zijn ze onafscheidelijk. Co heeft zelfs de eer gehad om Rachel en Willem te mogen trouwen. Helaas woont deze boezemvriendin nu op Curaçao en ziet Rachel haar veel te weinig. Co en ik zijn echt, ik heb mijn zus met wie ik echt 200 op één buik ben. En ik heb met Co zeg maar zo'nzelfde soort gevoel, echt een soul sister. Zij. Echt mijn, ik voelde me echt zeg maar als op mijn arm werd geamputeerd toen zij naar Curaçao ging. Ja, vind ik wel heel jammer. Echt heel jammer, ook omdat ik niet weet wanneer ik haar dan nu wel zie. Nou, dat kan wel eens op zeer korte termijn zijn. Co zit niet meer op Curaçao. Het weer verraadt het al een beetje. Ze is in Nederland. Het is zo spannend. Ik ben onderweg naar Ras om haar te surprisen. All the way from Curaçao. Ze heeft geen idee. Ik heb haar eigenlijk voorgehouden dat ik niet weet wanneer ik naar Nederland kom. Thank you. Rachel loopt nietsvermoedend naar haar auto. Ik begreep dat ze nu al bij de parkeergarage is. Dus wij gaan nu heel snel naar de parkeergarage en dan ga ik haar daar overvallen. Rachel heeft nog geen idee, maar daar komt zo verandering in. Oh, stress. Oh, ja,
remmen snel op willen schieten. Wat doe jij? In één keer wilde jij weg. Oh my god, Boezem, ik moet je kamer gaan klaarmaken. Ja, doe maar. Want ik blijf heel lang. Echt? Ja. Echt? Uit het park. Oh, man, ik kan niet geloven. Leuk, hè? Wat moet ik allemaal doen als ik op het park ben? Ja, wat wil je doen? Nou, ik heb nog mijn stoeltjes hier zwart geverfd moeten worden. Oké, dat kan ik wel. Ja, eerst schuren. Oh, ja, oké. Ja, wij zijn normaal natuurlijk al meteen met wonen. En nu moet het wel goed gebeuren. Oh my god, oké. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Ja, dit moet ze toch meemaken. Ja, ik vond het zo erg dat jij dit niet ging onderdoen. Ja. Nee joh, dit maak je toch maar één keer mee. Wie verkoopt er nou een vakantie voor? Ja, wie is er zo gek? Ja, inderdaad. Co krijgt vrijwel meteen een rondleiding van Rachel op het Friese vakantiepark. Een park waar nog zoveel aan moet gebeuren voor de opening begin juni. Oh, wauw. Weet je wel? Oh mijn god, wat leuk. Geweldig. Oh. Dit is een huisje. Wauw. Oh, wow, dus hier moet helemaal nieuwe keukens in. Ja. Wow, en je hebt gewoon een boven. Ja, kijk dit uitzicht, ja. Oh, nice. En nu gaan we dus van allemaal horen wat we moeten doen vandaag. Oftewel, de briefing. Kijk, dus dit. Dit moeten we uitzoeken. Ja, die moeten we gewoon uitsorteren. Kijk, dus dit is in principe nog best wel prima. We hebben zoveel bestek. Kijk, ik heb hier allemaal lijsten gekregen. In elk huisje, dit is dan een vierpersoonshuisje, moet ik dan dus 8 messen bij elkaar zien te rapen. Maar ja, dan heb je er dus net weer 6. Hier dacht ik, oh, dit is leuk. Dan heb ik hem bijna. 1, 2, 3, 4, 5. Nou, de plannen zijn zo vet. Maar ja, wat een werk. Wat een werk. Het is echt ongelofelijk. Maar het is never a dull moment met hun. Dus er is altijd weer, gebeurt er weer wat. Het is nooit, in ene maand is er weer dit en dan gebeurt er weer dat. Niet dat ze impulsief zijn, maar er is, gebeurt gewoon altijd wat. Ze zijn altijd weer met iets bezig of altijd weer... Ja, het is echt heel leuk hoor. Ik verveel me nooit. Oh, hier. Oh, nou. Zo waar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gebaksvorkjes. Nou, dat is 1. Het is zaterdagochtend. Er staat veel op de agenda. Maar uit bed komen is voor sommigen een lastige. Afgelopen nacht is er tot in de kleine uurtjes gefeest. En nu is Willem niet op tijd om de plannen voor deze dag door te nemen. Met Martijn en projectleiders Anne en Tim. Ik ging net om 2 uur naar bed. Ja, dus had je Willem ook naar bed moeten sturen. Hij neemt gewoon niet op, hè? Ik denk dat we hier allemaal wel een les uit kunnen halen. Geen alcohol meer voor Willem. En we gaan ook niet naar de groothandel om nieuwe drank te halen. Want dit is niet... Nee. Je werkt niet, hè? Kom niet op tijd af. Nee. We hebben gisteravond het een beetje bont gemaakt. Misschien zie je het ook aan mij. Maar iemand wie het zeker gaat zien, dat is Willem. Die ligt nog eens een bedje. Die meeting heb ik voorbereid en ingedeeld en denk ik, dus ik hoop dat je deel hebt genomen. Ik weet precies wat er moet gebeuren deze hele dag. Laat mij even lekker uitslapen. Ja, helemaal goed. Dag Martijn. Love you. Love you also. Het was heel gezellig. Dus dat is het allemaal waard. Alleen, dat voel je nu wel. En Willem ook. S'avonds event, s'ochtends event. Maar hier in Friesland is het s'avonds event, s'ochtends absent. En dat is wel een beetje jammer. Ja, er staan grootste dingen op de planning. Het wordt heel druk. Er komen rond de 20 man komt ons helpen. Dus, en we hebben nu de machines hier staan. Dus graafmachines, shovels. Dus we kunnen helemaal los vandaag. Ja. Laten we dronken op allemaal machines gaan zitten vandaag. Woehoe.
Willem krijgt nog even de tijd om zijn roes uit te slapen. Ook de extra handen zijn nog onderweg naar Friesland. Dus kan het groepje dat er wel is even tijd maken voor een leuk tussendoortje bij de buren. Oh, dit wordt zo leuk. We gaan naar de koeien van de overbuurman. Want die mogen voor het eerst weer de wei in. En dat schijnt, heb ik me laten vertellen, een spektakel te zijn. En of dat een spektakel is. Een heerlijke activiteit voor een ochtend na een avondje stevig drinken. De koeien komen! Pip? Pip? Harder, ik hoor Pip. Niks. Pip? Martijn heeft nog niet zo heel lekker geslapen vandaag. Misschien moet je even zachtjes met me doen. Nee. Op iedere boerderij is dus zoiets van hier? Van het platteland, zeg maar. Zoiets plattelands. Dat, ja, wij komen alle drie niet van het platteland. Ik heb dit nog nooit gedaan. Hebben we meegemaakt. Het is nee. Vet leuk om nu op deze manier ook met je buren in contact te komen. En dan bij zo'n leuk event. Ik heb het gereed. Ik ruik het, ja. Heel lekker, Pip. Dankjewel. Pip, nu moeten we even gaan opletten. De koetjes komen er nu zo aan. Kijk, die is blij. Die is blij. Die is blij. Die koeien zijn net zo enthousiast als drie vrienden die net een nieuw park hebben gekocht. Overigens stond deze activiteit niet op de planning van projectleiders Anne, Tim en Esther. Wij zijn dus het hele team al kwijt. Dus ja, we zijn er weer begonnen. Met z'n drieën over. Het is typisch. Zullen we eerst naar de waterleiding even kijken? Welkom op het Wildepad. Eigenlijk gebeurt er dus elke dag helemaal niets. Zonde. Ik denk dat ze het dan misschien af gaan krijgen. Ik vraag me oprecht af of het af gaat komen. Maar goed. We blijven positief, hè? Ja, is ook. En de zon schijnt, maar 3 juni komt gewoon heel snel dichterbij. Je kan je niet veroorloven dat we 2 dagen uitlopen op bepaalde dingen. Als de vlonder nog niet gebouwd is, dan kunnen we de schutting niet bouwen. Dan kunnen we de paadjes niet afmaken. Misschien moet Esther het niet zo zwart-wit zien. Kennismaken en vrienden worden met de buren is ook heel erg belangrijk. Hey, kijk eens, komen dit. Ah, dit is wel echt leuk. Dit is. Kijk nou. Ah, zo leuk dat ze zo blij zijn. Hey. Dit is wel echt heel schattig. Wij zijn jullie nieuwe buurman en buurvrouw. Wij zijn jullie nieuwe buurtjes. Hallo. Echt heel leuk dat dit onze overburen zijn. Gewoon nu op deze manier zo'n stukje daarvan meekrijgen, vind ik echt leuk. Ik vind echt het gevoel dat je gewoon ondergedompeld wordt in het lokale leven hier. Ik kijk mijn ogen uit, ik heb dit nog nooit meegemaakt. Ik vind het zo leuk om te zien. De blijdschap die je ziet bij de koeien. De projectleiders staan er nog steeds alleen voor. En ook Willem heeft zijn gezicht nog niet laten zien. Tot ergernis van Anne. Anne voor Rachel. Dit is toch wel onderzoek. Is Willem al op de radar? Hij ligt nog in bed. Mag ik hem wakker maken? Denk ik niet. Ja, maar die... God, hier word ik wel echt heel erg van. Ja. Hij heeft ook de sleutels en zo. Ja? Van de huisjes? Ja, nou in ieder geval, die heeft de schilder gisteren aan hem gegeven. Ik weet niet waar hij zijn water heeft. De schone slaper is met geen kanon wakker te krijgen. Het is al 11 uur, jongens. En wat hebben we gedaan? Nog helemaal niks. Of Martijn, Ras en Willem, ik denk dat ze onderschatten dat als je een dag niet doorbouwt, zoals wij eigenlijk, als we een project inrichten, dan is van 8 tot 8 knallen we door, het moet gewoon af. En ik vraag me gewoon nu af, hebben we wel in de gaten dat het af moet, omdat er bijvoorbeeld maandag de loodgieter komt, als we de keukens gedaan hebben. Het is gewoon te groot en Anne is echt vet goed bezig. Maar dus er moeten gewoon veel dingen tussendoor gebeuren. Dan moeten we weer daar naartoe, dan moeten we daar weer dingen opgehaald worden. Ik denk dat ze meer mensen moeten gaan inzetten om voor hun ritjes te doen. En dat niet alleen de leuke dingen gedaan moeten worden, maar dat de stomme dingen, die vergeten ze gewoon. Yes, we hoeven hem niet wakker te maken. Wij doen veel projectinrichting voor stellen, maar ook voor mensen gewoon die we kennen. Die vragen ons speciaal omdat we gewoon goed zijn in een project van A tot Z oppakken. En Rachel en Willem kennen we van omdat we hun bruiloft hebben georganiseerd van A tot Z. En toen hebben we afgesproken dat we elk jaar iets leuks samen zouden doen. En toen zeiden Ras en Willem, we hebben eigenlijk een vakantiehuisje gekocht. Nou, eigenlijk meerdere. En toen kwamen we hier en toen zagen wij de nood. En toen zeiden we, wij gaan helpen, want dit is voor jullie niet te overzien. Toen dachten we volgend jaar juni dat ze open gingen, maar het was dit jaar juni. Maar of je meteen het hele park open kan gooien, ik vraag me gewoon af of alle huisjes af zijn. Maar dat gaan we meemaken. Ondertussen doet het koeienuitje de stadse mensen goed. Frisse lucht, blije koeien en een kopje verse melk. Het is gewoon melk, vers uit de koe.
Ja, ik had hier natuurlijk ook niet anders verwacht. Maar volgens mij heb ik dat ook nooit eerder zo gedronken. Dit is gewoon komt recht van de koe? Ja, ja, deze kleine. Ja. Je beseft je nu in één keer waar het vandaan komt. Oh, ik kom het daaruit, joh. Oh, joh, oh. Het staat ook niet op het padje of zo, hè? Dankjewel voor de uitnodiging. Ja. Echt heel leuk. Hartelijk bedankt dat jullie er waren. Leuk. Dat was heel interessant om te zien. Leuk. En ik ga je nog een keer overhoren over al die koeien die je uit je hoofd kent. Oh, nou, ben ik heel benieuwd. Geen probleem. De groep keert terug naar het wilde pad. De keukenkastjes moeten in elkaar worden gezet. Martijn en zijn vriendin Merel zijn een huisje ingedoken om samen zo'n kastje in elkaar te zetten. Stap 1, open de doos. Okay, working on it. Maar dat verloopt niet zonder slag of stoot. Ik heb geen schroeven. Of ik ben helemaal blind geworden. Dat kan. Dit zijn kastjes. Oh. Daar was hij. 1, 2. Hop. En dan die daar. En dan? Ik weet dat hier echt de hele dag mee bezig zijn. Nee, dat komt helemaal goed. Oh. Zit die weer scheef? Nee. Wat nee? Je maakt het kapot. Ja, ik zie het. Jezus, niet zo hard, schat. Ik ga niet meer zuipen voor zo'n dag. Maakt het niet leuker. Rachel is vandaag met beste vriendin Co een klusduo. Rachel voor Anne, over. Hey, over. Oh, hey Anne. Co mag bij mij lijstje. Co, ja. Co met... Nee, ben jij het? Wat moet ik doen? Ik kan werken hoor. Jij mag met Rachel? Ja. Gaan jullie hier dit helemaal leeghalen. Helemaal leeghalen. Ja. Dus alles wat je ziet, moet weg. Vandaag ga ik me heel kwaad maken op deze plek. Alles wat hier staat, bijna alles moet gewoon weg. En dan hoop ik dat aan het eind van de dag het helemaal spikspan is. Oh mijn god, was dat we dit er ooit in ons leven? Wat ging je doen? Ik heb dit er nooit gedaan in mijn leven. Ziet Co de plannen van Rachel eigenlijk wel zitten? Ik vind het een ambitieus plan, eerlijk te zeggen. Maar goed, ik denk... Het gaat toch wel weer lukken. Dat zul je altijd zien. Nee, het moet lukken. Ik denk dat iedereen hier dag en nacht doorgaat totdat het af is. Inmiddels is de extra versterking gearriveerd. Projectleider Esther heet de vriendengroep welkom. Anne loopt net naar binnen. Okay. Zijn jullie al een keer geweest klussen hier? Nee. Welkom in de ellende. Ja, we zijn op zoek naar Willem. Willem ligt nog in bed? Echt? Ja, die was even een beetje brak. Oh. Wij zijn dus het hele team al kwijt. Dus ja, we zijn weer met z'n drieën over. Het is typisch. Zullen we eerst naar de waterleiding eventjes kijken? Welkom op het wilde pad. Nu iedereen er is, kan het volledige park worden aangepakt. Projectleider Anne heeft de taken goed verdeeld. We gaan keukens in elkaar zetten. We gaan het puin weghalen. Ze zijn gek, ja. Als ze in juni open willen, dan moeten ze nog wel echt flink aan de bak. Ja! Ga lekker! Echt heel zwaar. Het gaat goed. Iedereen doet zijn ding. En er gebeurt iets, er zit slot in de zaak en dat is belangrijk. Terwijl iedereen zich eindelijk in het zweet werkt, moet Willem nog even wakker worden. Dat het gisteren een heftig feestje was, dat is wel duidelijk. Je boog nu allemaal. Oké, wat gaan we doen jongens? Laten we ervoor gaan. Deze is wel beter. Soms drink je een beetje te veel. S'avonds event, 's ochtends. S'avonds naar een klote. Absent. S'avonds een vent, s'ochtends een vent. S'avonds een vent, s'ochtends absent. Ja, dat was het toch? Ja. Nu is het bijna middag en dan kom ik weer. Ben ik abuis? Nee. Present. S'avonds niet pluis, s'ochtends abuis. Op de buis. Jongens, op de buis. Zo. Ik had in ieder geval gewoon te veel gedronken. Ik heb gewoon te veel gedronken. Dat is niet zo netjes. Daar zou ik helemaal niet zo trots op zijn. Maar het is wel gebeurd, dus ik kan nu lang of kort overlullen, maar... Willem gaat ontbijten. Of lunchen. Het is maar hoe je het bekijkt. Martijn en Merel zijn klaar met het kastje. En er is genoeg te doen. Maar wat dan? Ja, ik ben net klaar met een keuken in elkaar zetten.
Hij wilde weten wat ik kon doen, dus ik heb hem even op weg geholpen. En ik zit zelf nu te denken wat ik ga doen. Esther heeft wel een idee. Ik mag dit ding gaan besturen. En dat is natuurlijk ook hartstikke logisch, aangezien ik nul ervaring heb. Dus dit wordt wat. Ik vind het wel leuk dat ze mij dit toevertrouwen. Ja, dat is een mooi ding, hè? Beetje doorrijden, Martijn. Aan de kant. Ja, dit is gruwelijk, ouwe. Hey, Willem is wakker. Hey, jongen. Prinses. Ik ben lekker geslapen, jongen. Wakker worden. Kom eens hier. En terwijl de dames het zware handwerk doen, leven de heren zich uit op deze gevaarlijke bakbeesten. Want ook Willem is inmiddels lekker bezig op deze klusdag. Dan gaat die eerst naar voren, zo. Doe ik zo. Als we dit tempo doorgaan, dan redden we 3 juni 2022. Ik vind het echt iets voor de mensen die het heel goed kunnen. Het fijne is nu dat, dat er machines zijn. Dat scheelt gewoon enorm veel werk. Want het was, daar komt een partij troep uit het terrein, dat is niet normaal. Er is keihard gewerkt en het resultaat mag er zijn. De keukenkastjes zitten in elkaar en de containers zitten nokkie vol. Dus de beentjes kunnen met een gerust hart omhoog. Dat was hem weer voor vandaag. Zo. Ja, het leukste stukje gaat nu gebeuren. Lekker slapen. Kapot. Nee, we doen hier nog even een drankje, hè? Iedereen is niet voor niks hier, maar helemaal aan de vliegtuig gekomen. Dus... Ja, dat kan toch niet? Dan moet je met iedereen toch wel eventjes een drankje drinken. Alleen... Ja, dat is niet altijd even leuk. Gaat niet helemaal van harte. Nee. Op vrijdag meestal wel, ja. Op zaterdag iets minder. Echt een Ik vond dat het een zeer productieve dag is geweest. Iedereen heeft echt zijn hard zijn best gedaan. Heb je er wel wat meegekregen? Nee. Ik had een snipperdag vandaag. Ja. Mensen zeggen dan wel, denk je wel goed aan jezelf en plan je wel genoeg rust in, weet je wat, het is allemaal zoveel wat jullie doen. Maar juist, ik denk ook dat ik daarvoor... Het antwoord is nee. Nee, ja, maar omdat ik denk ik ook voor jou spreek, daar krijgen wij energie van. Van dat lekker hier buiten en gewoon je kwaad maken, werk verzetten, daarna gezellig met vrienden en gewoon echt iets tofs doen. Ja, daar krijg je gewoon energie van. Ik vind het leven echt veel te leuk en te kort om daar dus niet alles uit... Je weet niet hoe lang je is gegeven. En dan vind ik het echt zonde om... Of ergens bijvoorbeeld te werken waar je het niet naar je zin hebt. Of dat je bepaalde dromen hebt, maar je maakt het niet waar. Ja, waarom eigenlijk niet? Want er zijn meerdere wegen die naar Rome leiden. Dus je kan daar altijd komen. Kijk naar waar we nu zitten. Dus voor mij zit wel echt alles uit leven halen. Ja. Gewoon, je hebt een idee. Oké, fuck it, doen. Ik wil nu dingen doen die me nu gelukkig maken. Hoe je wat er gebeurt over 40 jaar. Misschien ben je wel hartstikke dood over 40 jaar. Mijn pa heeft ook zijn leven lang hard gewerkt. En die gaat 5 jaar met pensioen en gaat hij dood. Ik denk dat ook een beetje een teken zit. Ja. Gewoon een bepaalde bloedgroep hebt van... Fuck it, ik zie iets wat ik wil doen en ik ga ervoor. En in alle eerlijkheid, we kunnen ook keihard op ons bek gaan. Hè? Ja, maar dat is denk ik... Sommige mensen hebben de mindset, die durven dingen niet aan... omdat ze dan denken, maar wat als het misgaat? Ja, maar wat als het goed gaat? En wij denken denk ik altijd wel vanuit, wat als het goed gaat? Dan wordt het gewoon fucking dik. En wat als het misgaat? En dan? Ja, en dan? En dan? En, nou, en als, dan gaat het mis en dan... Ja, en dan gaan we jaren de schuldsanering in. Ja, maar dan los je dat ook weer op. Nu doet het wel echt pijn. Nou, even op. Nou, zullen we even omwisselen dan? Nee, die stoel zakt gewoon door. Kijk dan, die stoel zakt gewoon door. En ze feesten nog lang en gelukkig. Thank you, Tristan Heiden. I love you so much. Thank you. Thank you so much. Woo! Het is de day after en sommigen liggen nog op één oor.
Maar parkbeheerder Reggie staat alweer te popelen. Alhoewel hij kennelijk niet altijd helemaal meekrijgt wat de plannen van het drietal en de projectleiders precies zijn. Ik heb er wel zin in. Maar er mag meer structuur komen in heel het proces. Ja. Dus ik dacht, ja, hun visie, dat gaan we met z'n allen ondersteunen door de juiste weg te kiezen, de weg ernaartoe. Ja. Dus de missie, maar nu doe ik gewoon dingen wat ik leuk vind. Ja. En ik hoor af en toe wat en dan denk ik, oh ja, daar kan ik wel vast aan beginnen. Maar er moet duidelijk een plan liggen. Dus het moet wat meer gestructureerd zijn. En nu denk ik, doe ik wel de juiste dingen. Nou, vandaag ga ik aan mijn chalet werken. En maar ja, heeft dat prioriteit? Ik weet het niet, bij mij wel, maar ik weet niet hoe zij erover denken. De prioriteit voor de drie vrienden en de projectleiders is nu even de enorme vijver. De zogenaamde bingo. Want hoe zit het met de veiligheid voor jonge kinderen? Ja, ik zou dit gewoon met hekjes, dat kinderen hier niet zomaar in kunnen komen. Tenzij je met je ouders bent. Dus dat je een hekje daar, dat een hekje daar. Zo doen. Dit is gewoon zo. Niet voor kinderen. Wat? Dat is super slim. Schapenhek. Ja, dat we niet hier nog schapenhek langs doen, maar dat je hem gewoon. Dit zet je gewoon af. In een U doet. Oh, de hele achterkant kan je als kind niet komen. Ja, ja. Dat je hier een hekje doet. Dus hier moet je met een vast iemand erin kunnen komen. Zes bent. Pip neemt dan toch Koek mee aan de hand. Je gaat toch net zo goed hier dan naartoe? Je kan toch niet alles afdekken? Pip kan Koek er ook over het hekje in het water flikkeren. Ja. Nou ja, maar je moet het ook niet over. Ik vind dat wij wel de verantwoordelijkheid hebben. We hebben nee, fucking grote dus vijver dat om, dat, niet. Om in ieder geval een hek eromheen te zetten. Nee, dat doe je, want je sluit het hier af. Je zegt gewoon tegen de ouders, zorg gewoon voor dat als je kinderen hierheen gaan, dat je erbij bent. Er kan altijd iets misgaan. Ook met het is superleuk om er doorheen te gaan met dat hekje, open, dicht, al die kleintjes gaan ook mee. En dan lig je dus wel gewoon zo in het water. Het is zo snel gebeurd. Ik denk echt dat ouders gaan zeggen, fucking leuk hier, alleen wel Arie. Ja. Dus ik zou het zelf hebben en ik snap ook dat heel en veel mensen het nu ook. Je zit niet chill daar? Nee. Als jouw kleintje hier loopt. Maar heel eerlijk dan, maar dan komt hier ook een hekje. Komt hier ook een hekje? Ja. Gewoon rondom, wat altijd al het plan was. Ik snap gewoon niet waarom er nu dan weer van afgeweken moet worden. Hé. Hey. Ben je niet boos? Nee, ik ben gewoon een beetje geïrriteerd van. Het gaat hier gewoon om veiligheid. We hebben net vijf plannen. Ja, maar dat gaat om leuk. Dat gaat om en leuk. Dit plan en dit is... gaat om veiligheid. En ik vind niet dat we daar, want het is niet zo mooi. Nou, laten we een poll doen. Kijken wat eruit komt. Dan kan ik jou wel vertellen wat eruit komt. Ja, maar we doen het toch met z'n drieën?